thinking about it all the time. Never let it out of my mind, 'cause Eigenlijk is het altijd de laatste zondag van de maand. Maar door een foutje in de programmering doen we nu de eerste zondag van de maand oktober. En dan ook meteen de laatste zondag van de maand oktober. Dus we hebben in oktober 2. Ja. Johannes, even het concept is eigenlijk heel simpel. Je hebt nodig eigenlijk een gast uit. Ja. En daar ga je mee spelen, hè? Ja, dan van tevoren doet Rob even wat werk voor het repertoire wat we dwaan zullen. En dan worden noemers die we even uitwisselen via MP3 en YouTube en weet ik het. En dan is het op snel bij hem komen. Even 2 uur repeteren en dan los.